Het vee waard in februari in beslag nam omdat de NVWA vindt dat de grote net goed verzwargen had. Joet kwam de bisten waarom naar Gwartem. Koninklijke stoot. Hè? Heel spannend, ze komen eraan. Wij zijn vol verwachting. Vol verwachting klapt het hard. Wilt u ze er met de halster van afhalen of zegt hij van ik wil ze los in het hok en zet ze dan vast? Nou, Ik denk met halster maar even. ja, met halster, ja. Ja? Er waren 15 bisten naar Gwartem bracht. 3 bleven achter in de opvang omdat ze met kwatten kelje matten en daarom net vervierd worden maaien. Neem maar in. Hoppa. Zo. Kom maar, hè. Zet maar in hier de achterkant. Die kant. Het vee had een maandenlang op stal staan in Aldermarkt. Van die verzwarging had de groot tol van heel €1000 betalen matten. Er rint een rechtszaak om dat geld weer om te krijgen. Maar Joet is het eerst feest. Ach jongen, je wordt er zo fleurig van, hè? Dat is net te leeuwen. Gaat je helemaal tot het lief heen, dat zeg ik maar zeggen, het goede gevoel. Hoe had er een 4 weken voor jou geweest? Ah, meer, strieën meer. Haast net sleept. De groot zei dat hij altijd in de boer bleef zil die hij is. Maar de autoriteiten had hij liever net meer op het hiem. Hij zilde daarna een beetje meer om denken. Misschien struiven we wat meer strieën uit het noorden is, maar ja, verder van de rest niks. Want wij zijn gewoon natuurboer. Wij willen zo natuurlijk mogelijk borkje. Zonder te volle hulpmiddelen, zeg ik maar zeggen. Want wij willen net daar staan van krijgen die makingen dat er verkeerde gassen in de put komen. Die krijgen al je natuurvoedsel en daar krijg je net skeerlijke stoffen van zeg ik maar zeggen, in het strand.